Even het laatste takje er nog even in. Die mist nog. Ik denk dat ik het al zie. Ja. Daar wie het. Even zo. We hebben denk ik een mannenverlien gekocht. Want toen moesten we hier nog heen. Hier al uit Valkenburg. Dus mooi vrachtwagen. En nu zijn we hier eindelijk juist begonnen met het casco. En die stier van de morgen al. En maas 8 uur ben we begonnen met de takjes erin te hingen en de verlochting. Christen Friendship Comité, dat is een ploeg met name jonge ondernemers uit Friendship. En die samenkomen om het Christen wat een nieuw leven in te blazen in Friendship. En dat doen we onder andere met de Christbeam van 14,5 meter nou, die we hebben gekocht. Wat tot op dusver de hoogste van Friesland is. Die takjes, die lezen allemaal in de kist. Die worden allemaal platdrukt. Maar ja, die moest dus allemaal weer uitvouwen als je die boom opzetten. Dus dat ben we nou aan het doen. Kijk zo mooi wat. Het er voor. Ik ben wel mindful, of net? Ja, het is wel een rustgevend moment, mooi de BM, ja. Ja, met er wat voor roeren hebben we alles voor de stad, hè? Nou, hier binnenin daar wordt alle stroom ontsluiten van de been. Ik weet net dat je hem dat hier was schenken. Hier komt alle stroom naar binnen van de been. En dat hebben we hier al even verzamelen. En vanuit hieruit dat kunnen wij de been verlacht zien en de boetenverlachting ik al, ja. Dus letterlijk de BM in. Ja, hier moeten we letterlijk de BM in. En hier hebben we IBC-vetten voor mijn wetten zetten, zodat we de BM scoren kunnen. Ik had het waait, dan hebben we er minder last van en dan bloot de BM zijn plak staan. Een 14,2 meter dus. Ja, nou maar de pieker op is een 14,5. Dus als er nou vriers en ben die zeggen, maar wij hebben een hegere in het tuin staan. Dan zetten we hem wel op blokjes. Het wordt de heegste. Dat wordt de hoogste. En dat zal je ook blijven. Nou, Nou, op Christi Friendship. Ja.